Als jij de bal hebt, probeer ik hem uit zijn handen te pakken. Ja, maak je zo klein mogelijk. Want ik mag die bal nooit hebben, hè? Hey, ik mag hem niet verliezen. Ja? Dus je mag op de grond liggen, je mag alles gaan doen. Maar je blijft wel, huppakee, die bal. Huppakee, jij hebt het. Ik ben wel een beetje misselijk. Vanmorgen maak ik wel mooi dan. Ja, wie is zenuwachtig van de morgen? Ja, mooi. Jawel. Waarom? Nou, omdat misschien, ja, gewoon. Voor deze dag. Zit er wat talent tussen? Jawel, we hebben er al een paar uitgepikt en dat geven we dan door aan de scouts die daar staan. En dan hopelijk komt er een opvolger voor ons. Ja, en waar let je dan op? Op techniek vooral. Je ziet dat meteen wanneer een keeper aanleg heeft of niet. Het is natuurlijk hoe jonger hoe beter. 8, 9, 10 jaar jongens, die kun je nog kneden. Dus als je op zo'n middag 2, 3 jongens eruit haalt, dan ben ik heel tevreden. Het is wel heel kort, hè? In 2 uurtjes tijd kun je dan wel een goed beeld krijgen voor zo iemand. Ja, heel goed. Je ziet de natuurlijke aanleg, zie je. En dat is heel belangrijk. En de gedrevenheid van een jongetje. Ik denk wel dat je daar zelf ook keeper voor geweest moet zijn om dat te zien, maar vooral ook om te voelen. Waarom is het goed? Want ik kan heel vaak de bal uit de hoekjes en zo halen. En dat is het eigenlijk al, ja. Ja, en wat is nou die grote droom? Om weer van je keeper te worden. En als dat dan lukt, dan weer van je speler worden.